1, 2, 3, jump. Vanaf 13 december gaat Curaçao. Vanaf 13 december is het mogelijk voor 60-plussers en mensen die in de zorg werkzaam zijn om een zogenaamde boostershot te krijgen. Op die manier zijn mensen beter beschermd tegen een mogelijke coronabesmetting. Dat heeft minister-president Gilmar Pik-Pisas gisteren bekendgemaakt. Het is nog niet bekend wanneer, maar na verloop van tijd zullen ook mensen van 18 plus in aanmerking kunnen komen voor een dergelijke boostershot, aldus Pisas. De noodtoestand op Curaçao wordt vanaf aanstaande zondag weer met 90 dagen verlengd. Op die manier kan de regering, als het nodig is, snel en adequaat reageren bij de bestrijding van de coronapandemie. Dat heeft minister-president Gilmar Pik-Pisas gisteren bekendgemaakt. Hij stelt dat de situatie nog steeds niet duidelijk is. Er zijn nieuwe virussen in opkomst en we moeten snel kunnen reageren als het nodig is. Vandaar de verlenging van de noodtoestand. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais da comunibo. Llama-nos centro de cliente na telefone 0800-035 de jaluna para jabierne voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrãozita. Se você trazita para já sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós, vai mais fácil. Sim, a Colectra seu centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. Het Openbaar Ministerie gaat in hoger beroep tegen de beslissing van de rechtbank om een 57-jarige docent van het Collegio Erasmo niet te vervolgen. De docent werd ervan verdacht 3 jaar lang een meisje te hebben misbruikt. Het misbruik begon op haar 13e. De man is momenteel 57 en heeft altijd ontkend dat hij het meisje misbruikt heeft. Volgens het Openbaar Ministerie is het nodig dat er in hoger beroep nader naar de zaak wordt gekeken. Ze zijn het er niet mee eens dat de rechtbank heeft bepaald dat de man niet vervolgd kan worden. Het is treurig, maar de sluiting van Taller Santa Marta kan niet langer worden uitgesteld. Sinds begin deze maand is de sociale werkplaats gesloten. Minister Rudmilda Lamoni Cecilia van Sociale Ontwikkeling, Arbeid en Welzijn zei gisteren dat rapporten keer op keer hebben aangetoond dat de sociale werkplaats niet functioneert. Op dit moment wordt gekeken hoe de cliënten van Taller Santa Marta het beste geholpen kunnen worden. Minister-president Gilmar Pik-Pisas ging gisteren in op de situatie rond Casti Corsau. De huidige gevolmachtigde minister, Calso Manuel, heeft de benoeming aangevraagd van 4 personen. Maar het ministerie van Bestuur, Planning en Dienstverlening heeft daar negatief over geadviseerd. Volgens Pisas waren de benoemingen niet opgenomen in de begroting, maar zijn ze volgens de gevolmachtigde minister nodig, omdat hij mensen in de buurt wil hebben op wie hij kan bouwen. De Curaçaose regering kijkt momenteel of het alsnog mogelijk is om de benoemingen door te laten gaan. Pik-Pisas zei dat het geen probleem is dat sommige van de personen familieleden zijn van de gevolmachtigde minister. Volgens hem is daarmee niks mis. Curaçao kent sinds begin oktober de situatie dat er een controle op de QR-code moet plaatsvinden van alle aanwezigen bij evenementen met meer dan 100 personen. Het
2 maanden lang gold dat niet voor sportevenementen, maar hoofd van het crisisteam Leslie Ver heeft gisteren bekendgemaakt dat nu ook de sportevenementen aan die voorwaarden moeten voldoen. Volgens hem was dat lang van tevoren bekendgemaakt en is het verantwoordelijkheid van de sportactiviteiten om daadwerkelijk controle in te voeren. Curaçao is in kerstsfeer. Gisteren werden de lichtjes aangestoken van een enorme kerstboom in Punta. Het is een activiteit van de Curaçao Tourism Board, Downtown Management Organization en Judy Curaçao Clothing. Veel ministers en andere aanwezigen waren gisteren aanwezig bij het ontsteken van de lichtjes. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.